Ik zit hier naast Jeroen. Ja. Welkom. Dankjewel. Voor het eerst bij ons. Het is een kennismaking. Ja. Hoe ging het lesgeven? Nou, ik vond het heel erg leuk. Het waren twee verschillende groepen en ook behoorlijk groot. En ook heel divers samengesteld qua, volgens mij, nou, niet alleen leeftijd en man-vrouw, maar ook qua bijvoorbeeld ambities of ervaring. Dus het is, het is altijd even een kwestie van de sleutel vinden. Zowel bij elke groep als iedereen individueel. Van hoe spreek ik jou aan? Wanneer gaat jouw motortje lopen? Of misschien loopt jouw motor al enorm en moet ik je eerder een beetje afremmen en de juiste richting bieden. Nou ja, dat blijft heel spannend om uit te vinden. En blijft het dan spannend om te les te geven? Want je staat normaal op toneel voor een camera. Wat is... Ik vind het super spannend, want ik ben geen getrainde, tenminste geen opgeleide docent. Ik heb niet één aanpak, dus ik reageer puur vanuit het moment en vanuit mijn ervaring. En vanuit het kijken naar hun, van wat geven ze me en hoe denk ik dat ik ze een stap verder kan helpen. Zowel in hun begrip, als in wat ze nu concreet in de scène kunnen doen of kunnen laten, zodat die scène weer een stap verder gaat. En het is heel wisselend. De een heeft al heel veel bewustzijn, theatraal bewustzijn over een scène spelen, hoe werkt drama, hoe krijg je een verhaaltje en de consequenties weer een stap verder. En de ander... voor mijn gevoel, ontdekt het allemaal ter plekke. Nou, dat zijn twee heel verschillende aanvliegroutes. En die moet ik zo snel mogelijk herkennen om die persoon maatwerk te kunnen bieden en tools te kunnen bieden. Maar dat is ook eigenlijk het concept, want wij denken dat er niet één waarheid is wat betreft toneelspelen. Nee. Maar jij komt binnen en heb jouw visie. Ja. Ja. Dus juist die verschillende manieren van lesgeven, regisseren, zodat de docent of de deelnemers denken, bij Jeroen pak ik dit. Ja. Waarin pak ik dat? Dat zou ik heel mooi vinden en ook heel inspirerend als ze dat inderdaad voelen in zo'n les. Kijk, wat ik ook probeer is dat je hebt 12, 13 individuen per groep. Bij de een vermoed je van, die is wat fysieker ingesteld. Bij de ander denk je, die werkt psychologisch. Die wil snappen en een opbouw hebben en dat werkt op die manier. Een ander laat moeilijk in de kaarten kijken. Maar dan weet je, stille wateren, diepe gronden... Zodra je iets weet aan te boren, gaat er ook veel komen. Dus ik moet elke keer opnieuw intunen van wat is dit voor iemand die ik tegenover me heb? En het is in die zin ook een beetje intuïtief. Waar denk ik dat hij of zij bij gebaat is? Ja. In dit kwartier dat ik met hem ga werken. Nou, en de mensen die je lesgeeft, zijn natuurlijk allemaal verschillende generaties. Verschillende leeftijden, verschillende achtergronden. Ja. Hoe is dat om mee te werken? Spannend dus. En maakt ook echt dat ik... Ik ben heel erg nu ook nog, ik voel mezelf vol energie zitten. En je merkt dat het echt na een dag lesgeven, als het een leuke dag is geweest zoals vandaag, heel inspirerend en met energie, dat je ook heel moe bent. Omdat je zoveel scherpte moet opbrengen. Anders dan spelen zelf. Ja, anders, want dan ben ik toch meer met mezelf bezig. En ik ben nu constant ingetuned op een ander. En van waar zit het bij hem of haar? En hoe krijgen we dat naar boven? Welke les heb jij vroeger op de toneelschool geleerd die je nog is bijgebleven om een goed acteur of actrice te worden? Dat je dacht, daar heb ik wat aan gehad. Nou, wat ik super leerzaam vond, ook omdat ik het heel moeilijk vond in het begin en ik was eigenlijk er volgens mij niet zo goed in, is een oefening die ik nu veel met ze doe. Dat heet een elementaire, waarin je eigenlijk vrij tekstloos door een soort, wat ik altijd noem, een mentale route heen gaat. Concreet ben je in deze ruimte en dit of dat is de situatie en jij bent dit personage en dit is je belang. Ja. Dus daar kunnen we het over hebben. Maar uiteindelijk gaat het erom, welke mentale route leg jij af in deze mise-en-scène en met jezelf? En dan kijk je weer naar welke gevoelswaardes ken je overal aan toe? Wat betekent deze ruimte voor je? Hoe voelt het om hier te zijn? Wil je dat laten merken of juist niet? Wat betekent het om op deze stoel te zitten? En dat kan je super concreet maken. Als dit de stoel is van je ex, of wij hebben ooit samen, enzovoorts. Dus zo bouw je met elkaar aan een verhaaltje wat voor hun een waarde moet hebben. Want iedereen, elke acteur, wil waardes spelen. Je wil weten, daar ligt het verdriet en daar voel je je opgelucht. En dit is jouw ritueel om te ontspannen en dit is het telefoontje wat jou gaat verontrusten. Nou, dat is een soort mentale route. En ik probeer vaak via improvisaties ze er eigenlijk doorheen te navigeren. Ja. Zodat ze het echt... op het moment zelf meemaken. Dus die elementaire lessen, die vind je het meest waardevol? Ik vind het heel waardevol, zowel voor mezelf als dat ik merk, als je met leerlingen werkt, het maakt de dingen mega transparant. Want je ziet precies hoe iemand in zijn lichaam zit, hoe iemand in het denken zit, in zijn emoties,
Of iemand hele duidelijke keuzes maakt of geen keuzes. Nou, prima. Daar gaan we aan werken, ja. Stap voor stap. En als jij nou terugkijkt naar je jongeren zelf als acteur, zijn, ja. Toen je net begon. Wat voor advies zou je zelf dan geven als je denkt, toen ik net begon met spelen? Rustig, nu... rustig. Rust. Ja, rustig. In lijf en leven? In alles. In alles. In denken, in bewegen. Laat het gebeuren. Laat het ontstaan. Er is al veel meer dan je denkt. En je geeft al veel sneller dan je denkt signalen af. Dus wees spaarzaam met je signalen. En qua ambities? Qua ambities, ja. Oh, Jezus. Kan je dan ook te snel gaan of komt dat met de jaren? Nee, dat, ik ben daar gelukkig altijd wel behoorlijk in bediend. Dus dan is het heel fijn. Dan wil je iets of je hebt een wens of een droom. En dat komt dan, nou ja, links of rechtsom op je pad. Maar daarbinnen moet je ook heel reëel blijven. Ik bedoel, het is te gek om een soort droomproject mee te maken. Maar dat neemt niet weg dat je dat daarmee alles is opgelost. Dag 1 is nog steeds dag 1. Van elk nieuw project. Van elk nieuw project. En de première die dan is, is dan. Dus je gaat hobbels tegenkomen. En dingen die onduidelijk zijn. Dus je kan niet in één gedachte over iets blijven hangen. Je zal het opnieuw elke keer ter plekke moeten ontdekken. En moeten veroveren. En uitdiepen. Maar dat, ja, dat is eigenlijk alleen maar... Wat ik vooral heb gemerkt, denk ik, als ik ook mezelf zo hoor praten, is om je minder voor te nemen. Je kan veel meer op het moment zelf reageren. Dus laten gebeuren. Laten gebeuren. En erop vertrouwen dat in dat moment zowel de vraag als de oplossing zich aandient. Je hoeft het niet allemaal daar te gaan staan verzinnen voordat je opkomt. Ik zeg ook altijd tegen ze, ik maak dat niet mee. Ja. Ik zie je liever op het moment zelf spelen en al die gedachten hebben. Kijk, en als je dan kijkt naar het concept, want het gaat erover, hè? Want mensen kunnen zich hier ontwikkelen, ja. Lessen volgen, ja. Terwijl ze eigenlijk studeren of ja. Ander werk doen. Ja, gek. Dus hoe fijn is dat? Ik denk dat het heel belangrijk is. En je ziet dan ook inderdaad dat iedereen zijn eigen achtergrond meeneemt. Ik bedoel, de een heeft ervaring als huisarts, de ander is wellicht al, woont al 20 jaar zelfstandig, terwijl de volgende moet daar nog net aan gaan beginnen. Dus iedereen staat op een ander punt in zijn leven, er zijn andere ervaringen en referenties. En die neem je mee. Dus anders dan de toneelschool als je een bepaalde generatie bent als je begint? Eigenlijk wel. En dat is allemaal een soort van gedeelde ambitie en min of meer inderdaad dezelfde generatie. Dus dan zitten de verschillen veel meer, hoe geef je daar persoonlijk vorm aan? En nu krijg je gewoon hele andere achtergronden en verhalen binnen. En die inschatting maak je vrij snel, denk ik, als docent. Van, oh wacht eens even, die is daar goed of ervaren in en die is daar nog, dit is een onontgonnen terrein. Nou, dan neem je iemand bij de hand en ga je gewoon stap voor stap dat terrein in. En naast deze lessen, denk je dat het, wat wij bijvoorbeeld zien is dat de deelnemers zelf elkaar opzoeken om een korte film te maken, om te schrijven. Ja, te gek. Om leuk. Alles te doen. Dus denk je dat het ondernemen om samen dingen te creëren naast het volgen van lessen belangrijk is? Ik denk dat het zelfs cruciaal is. Want kijk, lessen volgen is één ding. Dat is een belangrijke en hele nuttige context om uit te proberen. Zonder mening en zonder rapportcijfers. Gewoon dingen uit te proberen en ook op je bek gaan. Ik zeg ook altijd tegen ze, er is niet iets fouts of iets goeds. We zijn aan het onderzoeken wat voor jou werkt. En waardoor jouw motor gaat branden. Als je buiten die context van het lesgeven elkaar opzoekt of je eigen creativiteit vormgeeft, wat het ook is. Misschien maak je comics, ja. Misschien schrijf je scenario's, misschien bedenk je met elkaar een of ander, weet ik veel, crazy poppenspel. Maakt niet uit. Vind een vorm met elkaar om je creativiteit vorm te geven. En ook dan leer je elkaar daarin kennen. Want misschien neem jij altijd de lead en ben ik wat meer volgzaam. Nou, wellicht in een andere samenwerkingsvorm wordt er ook iets anders van jou verlangd. Of word je uitgedaagd om te zeggen, kom jij maar met je ideeën. Ja. Nou, te gek, dan durf je die stap ook te maken. En ik denk dat je elkaar daardoor ook heel erg gaat vertrouwen, ook in het samenwerken. Dat je het principe leert van, het gaat niet om jou of om mij of om weet ik veel wie de baas is. Nee, het gaat om het idee. Ja. Wat is het beste idee? Hoe voegt jouw idee iets toe aan het mijne? En welke stappen gaan we nu zetten? Het gaat altijd om het idee en om het materiaal en niet om de persoon. Dus het begint met een idee. Begin met een idee. Stel nou als dat iemand die dit ziet denkt van, hé, ik ga me toch wagen aan die auditie van hier. Ja. Wat is jouw belangrijkste auditietip? Heb lol. Lol. Heb lol, heb durf. En ook al heb je iets minder durf dan dat jij denkt dat een ander heeft, maakt niet uit. Het is jouw lol, het is jouw durf.
En wees vooral nieuwsgierig. Ik heb altijd gezegd tegen mensen die waar dan ook auditie doen, beschouw het als een les. Als iets waar jij na een uur uitkomt en denkt, hey, tof, ik heb dit gedaan, ik heb dat geprobeerd. Oh ja, ik deed dit ook, dat lukte niet zo goed, maar daar had hij wel weer een goede feedback op. Dus je moet het zien als een manier om jezelf te ontwikkelen. En je moet het niet zien als een manier om zo snel mogelijk een goed rapportcijfer binnen te hengelen. Want dat blokkeert je alleen maar. En dan ben je op zoek naar resultaat. En je hoeft niet naar resultaat op zoek te zijn. We zijn gewoon lekker aan het werk. En lol en nieuwsgierigheid staan eigenlijk voorop.